Met 70 puntje. Ad van Zitteren, Trouw de Geer, de huwelijksadviseur. Ja, goed. Het is overweldigend wat er allemaal op u afkomt en wat er gebeurt. Dus ja, het is een evenement wat ik mee heb gedaan. Begonnen als een grap eigenlijk en een beetje uit de hand gelopen en tweede geworden. Ja. Dus je kunt het misschien heel kort samenvatten. Ja, eigenlijk is het vorig jaar een beetje ontstaan met de carnaval in de Toom. En stond ik op een gegeven moment met een pilsje in de hand samen met Tom Giesbers te kletsen. En Tom zei van, goh, zou ik het niet eens een keer met willen doen met de Limburgse buurtkampioenschappen? En ja, van daaruit is het een beetje ontstaan als zijnde een grap. En de datum kwam steeds dichterbij dat je hoe in kon gaan schrijven. En ja, Tom die hield me wel wakker. Ja, van daaruit heb ik het formulier ingevuld, opgestuurd en ik kreeg een bevestiging. Ja, uw aanmelding is binnengekomen en u krijgt van ons bericht. Nou, op een gegeven moment kreeg ik bericht dat er 3 keer 6, 18 meer deelnemers waren. En die werden verdeeld over 3 plaatsen en ik mocht in Venray meedoen. En ja, zo is het gekomen. De voorronde metgedaan en in de finale terechtgekomen. En dat was gewoon oude wens, om in die finale, ooit een keer in die finale terecht te komen? Of? Ja, eigenlijk helemaal niet. Heel eerlijk gezegd, ik ben niet van de wedstrijden. Ik vind het leuk om een buurt te doen en de mensen het lachen te brengen. Het wedstrijdelement vind ik wat minder eigenlijk, heel eerlijk gezegd. Dus je bent aan tijd gebonden en ze letten op heel veel dingen. Terwijl ik eigenlijk liever gewoon met het publiek bezig ben en mijn verhaal op een rustige manier kan vertellen. Maar het heeft natuurlijk wel effect op hoe verder, ja, laat ik het heel kort zeggen, carrière. Want ja, sinds Roermond en Venray ja, zijn er zoveel ongelooflijk veel aanvragen binnengekomen om her en der op te treden. Dat ik voor de eerste keer een agenda bij moet gaan houden, want ja, anders ben ik het kwijt. Even kijken, de middelste die is voor de deelname aan de voorronde. Ja. Die witte, die is deelname aan de finale en deze, ja, dat is de mooiste, dat is, staat erboven, je kunt het niet zien, maar dat is de tweede plaats van de buurtkampioenschap. Ja. Goed, dan zullen jullie denken, hoe komen de mensen bij ons? Hoe doen we dat? Dat doen wij door posters te maken. Je kende die posters vroeger wel van Loesje, dat Loesje eronder stond. En ik ken, ja, precies. En dat doen wij ook, En dan hebben wij bijvoorbeeld, bekende Nederlanders voor de groep. Bekende Nederlanders. En dan hebben wij bijvoorbeeld een poster van, trouwen doe je maar eenmaal en eeuwig zul je trouw blijven. En die is dan ondertekend door Marco Bussato. En dan hebben we nog een poster van trouwen is geweldig, elke dag, ik sla geen dag over. Dat is dan van Liel Kleine. En dan hebben wij nog trouwen is geven en nemen, ook al heb je af en toe gezeik aan je hoofd. En die is dan van Patricia Paaien. Ja, in eerste instantie denk je van, ja, als je met zo'n kampioenschap meedoet, dan ja, leren ze je natuurlijk een beetje kennen, want eigenlijk was ik alleen maar een beetje bekend in de gemeente Gennep. Ik deed in Meelsbeek met in Gennep. In november heb ik nog in Venzelde Heide meegedaan, ja, en natuurlijk in mijn eigen heide. En ik denk van ja, er zullen wel wat aanvragen komen, maar dat het zo storm zou lopen, ja, dat had ik eigenlijk niet verwacht, nee. Dat gaat wel heel hard en dan moet je wel een beetje oppassen dat je zelf niet over de toeren werkt natuurlijk. Want, ja, en veel aanvragen vanuit het zuiden van Limburg. Ja, dat is iedere keer ook weer een eind rijden en ik rij helemaal niet zo geer. Dus ik heb ook al wat mensen in Heijen die af en toe een keer willen rijden, dus die mee helpen. Dus dat, ja, lekker dat je dan in een dorp woont waar je elkaar helpt. Dus, ja. Na de buurtkampioenschappen moest ik 4 keer optreden, dat zat vast aan als je bij 1, 2 en 3 eindigde. En dat was in Heerlen, Valkenburg, Schinnen en in Gulpen. En toen heb ik een huisje gehuurd daar voor een week.
En dan ben ik lekker in het huisje gaan zitten. Van daaruit ben ik iedere keer naar een optreden toe gegaan. Het was iedere keer maar 5 of 6 kilometer rijden. Ja, dat was eigenlijk heerlijk. En mijn zoon Brian is ook nog gekomen. Dus die heeft er 3 dagen bij mij gezeten. Die is mooi mee naar die optredens geweest. Dus ja, dat was hartstikke mooi. En binnenkort naar Sint-Gruiden of zoiets. Het ligt aan de grens bij België, denk ik, volgens mij. Ik denk dat dat het verst is. Ja, dat ligt helemaal aan de grens. ja. Wat zijn uw verwachtingen voor de komende periode? Hadden nog plannen aan een kampioenschap met te doen? Of, Nou, toevallig dat 10 januari was de finale dan. En 11 januari belden ze op vanuit het Nederlands buurtkampioenschap, wat altijd in Wanrooy is, elk jaar. En er werd gevraagd of ik aan mee wou doen, 21 maart. Dus ja, dat doen we dan maar. Dan gaan we in Wanrooy ook meedoen. En ja, eigenlijk is het heel mooi, vind ik, als ik daaraan denk. Ik ga er elk jaar naartoe, omdat ik zelf ook een genieter ben van de buurt die door anderen gebracht wordt. Ik kan me er kostelijk mee amuseren om daar te luisteren. En ik heb er heel druk zo gezeten en zo stildenkend van, goh, dat zou toch wel mooi zijn als ik hier ook eens een keer op het podium zou komen staan. En ja, en dat gebeurt nou, dus ja, dat is geweldig. Ja, in 1 woord. Ja. Oh, dat is bijna rond, ja. Ja, precies. En wat er gaat gebeuren, ik zou het echt niet weten. De 3 beste van Brabant zien er, 3 van Limburg en uit de buurt van Enschede, 2 tonpraters. Daar speelt het ook heel erg, die komen steeds meer in beeld. Was afgelopen jaar in Milsbeek ook de jongen die won, die komt ook uit die regio. En ja, dat is ook mooi om te zien natuurlijk, dat het vanuit meer regio's komt. Ja. Ja, god, als ik het mag zeggen, dan alle aandacht die ik vanuit Heijen gekregen heb, alle felicitaties, ook uit de gemeente Gennep. Ik dacht nadat het kampioenschap was, kreeg ik een hele grote bos bloemen van B&W, van onze burgemeester die ook in de finale was. En ja, dat doet me natuurlijk wel goed, dat vind ik geweldig en ja, hartstikke lief. En ja, speciaal dank aan Tom Giesbers, hoe die op het idee is gekomen om me op te geven. En aan zijn zus Maaike die voor mij de kleding heeft gemaakt, want ik was half bruid, half bruidegom, half bruid. En dat heeft Maaike voor mij gemaakt en ja, als ik iemand kan bedanken dan die 2, ja.